ken alleen maar Feyenoord. Ze zegt, bij ons hebben we die schapen niet. En we hebben ook niet die subsidie die ervoor geldt. En geen heide, enzovoort, enzovoort. Als ik vraag, maar bent u hier op vakantie? U moet natuurlijk niet eerder antwoorden als had ik de microfoon voor u gezegd had. Sorry. Ja, ik ben geen officiële verslaggever. Maar ik vraag u nog wat. Bent u hier op vakantie? Ja, we zijn hier op vakantie. We zijn in september hier geweest. En we wilden het nu eigenlijk niet zo. Maar ik was wel heel mooi met de... Ja, laatst was er discussie over op de televisie wat nou de mooiste gebied was, de Veluwe of de Achterhoek. En dat maakten ze bijna ruzie om, want de Veluwe zei, ja wij hebben dit en dit en dit en dit. De Achterhoekers die zei, we hebben dat en dat en dat. Achteraf was nog de Achterhoeker wel favoriet. Vindt u dat ook? Dat is mooi. Ja, van de week was ik nog in de buurt van Rotterdam, maar dat vind ik dan weer mooi, dat nog vlakke lach. En veel water, dat vind ik dan weer mooi. Maar we zijn altijd weer blij dat wij weer naar de Achterhoek gaan. Dus zo heeft ieder land of ieder gebied zijn mooie stuk. En hij maar kunt genieten van dit. Ja, Nederland is zo mooi, wordt hier gezegd. Ja, tuurlijk is dat mooi. Wij zijn nog niet overal geweest. En ja, geen Nederlander is overal in Nederland overal geweest. Dus waarom gaan we daar naar buitenland? Ja, ja. Hoe dat de buurman ook doet.